Bevers midden in de stad. Het lijkt vreemd, maar in de Nijmeegse wijk Lindeholt wonen ze toch echt. Dat laten deze afgeknabbelde bomen zien. Volgens de zoogdiervereniging zou de aanwezigheid van bevers kunnen komen door overbevolking. Normaliter leven ze in natuurgebieden met veel water waar weinig mensen komen. Maar als in zo'n gebied te veel bevers leven, gaan ze op zoek naar een andere plaats om te wonen. En dat kan dus zelfs bij een woonwijk zijn. Bevers zijn vooral in de avond en nacht actief en dan zijn ze dus ook het beste te spotten.